Vandaag heeft er een mondeling pleidooi plaatsgevonden bij de Hoge Raad in een zaak waarin het gemeenschappelijk Hof van Justitie van Aruba en van Curaçao een uitspraak heeft gedaan. Daartegen is cassatieberoep ingesteld bij de Hoge Raad. Eigenlijk door het land Aruba en door het land Curaçao. En in die zaak hebben beide partijen mondelinge pleidooien gehouden. Ze hebben ook vandaag schriftelijk nog een toelichting ingeleverd, allebei. Nu hebben de partijen eerst nog de gelegenheid om schriftelijk op elkaars pleidooien te reageren. Dus dat noemen wij re en dupliek. Dat zal binnen nu en 2 weken plaatsvinden. Daarna gaat de zaak naar het parket. Dat is een onafhankelijke afdeling eigenlijk bij de Hoge Raad die advies geeft aan de Hoge Raad over de beslissing die genomen moet worden. Dat doet de advocaat-generaal. De advocaat-generaal heeft vandaag op de zitting laten weten dat hij van plan is om op 19 januari 2024 dat advies, die conclusie, in te dienen. Daarna hebben de partijen de gelegenheid om nog te reageren schriftelijk op die conclusie. Daar krijgen ze doorgaans 2 weken de tijd voor. En dan pas na die reactie van partijen gaat de zaak naar de Hoge Raad, in dit geval naar de Civiele Kamer, om te gaan beraadslagen en beslissen. Dus dat betekent dat op zijn vroegst een uitspraak misschien ergens in maart is te verwachten. Die datum die wordt vastgesteld op het moment dat de advocaat-generaal de conclusie, het advies doet op 19 januari. Dan wordt er een uitspraakdatum bepaald. Nou is het wel zo dat die uitspraakdatum een richtsnoer is. Dat het niet altijd een garantie is dat die gehaald wordt. De uitspraak kan soms ook eerder komen, maar het kan ook later worden.